Hier zit Liets Berne in de snoepwinkel, dat ik al maar zeggen. Dit wie in din oorkes altijd bij het JWM, de lokale top 10. Ja, als ik heel eerlijk ben ik in 1990 begonnen. En toen had ik eerst een programma opgevuld dat hier een Goedemiddag Friesland. Dat was het Nederlands product, Nederlandstalig product. En als goed ben ik in 1991 begonnen met de lokale top 10. En had ik in 91 en 92 had ik een lokale top 10 in. En daar ben ook eens bij mij in de uitzending geweest, weet ik nog wel. En daar resteert dan nog met de microfoon weer van mij, dus dat is hartstikke leuk. Superkikker, zo leuk om al die oud-collega's weer te zien. Ik ben een Greeslander, dus ik doe het net op zijn Fries. Kan als ik alle hier hartstikke lightje. Maar het is zo leuk om al die collega's weer te zien. Vroeger dan praten we over de brommers en de auto's en de hits. En nou zijn de discjockeys van toen, die staan nou te kletsen van... Sjo, dat is mijn band, dat is mijn band. Nou, dat is noffelijk, heel noffelijk. Hey jongens, je bent beide het vak ingegaan daarna. De concurrent, hè? Oh, de concurrent, ja. Dezelfde tijdslot. Hey, is dit de basis, West? Nou ja, natuurlijk wel, ja. Ja, nou, de basis is altijd uiteindelijk natuurlijk het enthousiasme. En de vorm wie dit radiostation, Energy FM, in de jaren 87, 93. Dus ja, natuurlijk, het heeft hij wel vormt. Aan de andere kant, zo'n ik bij de regionale omroepwerkje, heb ik natuurlijk weer een hele oor instek leerd. En dit draaide op enthousiasme en muziek. Nou ja, er komt natuurlijk nog wat meer redactionele dingen bij zien dat je bij een wat journalistieker medium werkt. Dus dan verhoort het weer. Maar ja, het is een groot deel in de ontwikkeling geweest, ja. Dit is eigenlijk heel verkeerd van mij om dit weer te doen, want ik ben wel hartstikke gek in de kop. Dit hier eigenlijk net matten. Dus we zullen het wel graag weer doen willen. Ja, als ik het combineren kon met mijn werk dan. En het zou echt kicken wijzen van. Ik moet wel een kick vielen, want mijn leven besteedt uit het vielen van kicken. Ja, dan zoek ik nog wel eens wat waan wel, jawel. Er was vroeger gewoon één zender in het noorden en dat was Energy. En als je erbij zat, nou, was je gewoon een beetje een baasje. Dan was je gewoon king of the world. En dat doen we gewoon dit weekend nog een keer. 3 dagen lang. Heerlijk! RTV